Oké. Als ik er al twee eens neerzet, pak je haar mooi op. Af, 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 af. Oké, recht. Oké, een ander stukje. Af. Oké. Oh, dat is bij het duk. Maar we allemaal zo hadden. Het zijn nog sessies. Ja, als ik nog een sessie wil. Ga je stijf een stukje afsnijden voor die camera? Oh, dat is ook lang. Oké, gooi je af. Je af. Je af. Recht. Snij. Het is moeilijk met die spiel, met die scare. Alles uit het niet te doen. Oké. De kant. Oké. Ja. Nou, ja, dat is recht. Zijn? Oké. Achter recht. Oké, wacht. Oké, los daar een stuk. En ga een stuk van doen. Oké. Rechts, en dan smile je.